We zijn hier in de loods in Sneek. We zijn hier bezig met het bouwen van het vikingschip. De kiel hebben we al liggen en morgen hebben we dan een workshop. My name is Søren. At the Viking Ship Museum in Roskilde, I'm a boat builder. I was here in Snake today to have a talk about the technology of building Viking ships. And I taught the students about this Viking Age technology, and I talked about the craftsmanship of boat building, and I hope they were inspired to get on with learning to build wooden boats. Mijn liefde en passie ligt in het hout en vooral in de houten scheepsbouw. Een ambachtelijk vak leren, dat vind ik gewoon mooi. Vervolgstappen vanaf hier is het uitlijnen van gang 5, gang 6 gaan we uittekenen, uitzagen, schaven, om het vikingschip heen zetten en dan schiet het echt op. De bouw gaat het tot nu toe goed. Je kan het zien, er staat een schip en we zijn bijna klaar. Ik ben momenteel bezig met laag teer aanbrengen op het schip. Dat is voor het conserveren van het schip als het schip uiteindelijk te water gaat. Het moeilijkste tot nu toe is dat wij het schip in 3 delen het museum in moeten doen. En het is wel moeilijk om te kijken van, oh, waar moet ik nu wel klinken en waar moet ik niet klinken. En waar moet ik die plank laten oversteken en waar moet ik die afzagen. Dat zijn gewoon dingetjes, daar loop ik tegenaan.